Het moest het folkloristische feest van Friesland worden, met activiteiten als braderieën, toneel en kuierroutes. Het warpen weer enthousiast en er kwamen op de edities van 2009 en 2010 13.000 bezoekers aan. Het ziet er slecht uit voor dit jaar, wederom. 2011 is het helaas net terug in en dat deelt eigenlijk van 2012 weg. Komt dat terug? De financiën. Ja, we leven momenteel economisch jongen net in al te beste tijden. En zien naar de startersubsidie die we van de provincie Friesland en een aantal gemeenten kregen, is het gewoon heel lastig dat het evenement zich voor dit jaar zelfstandig bedruppen moet. Oude maaien is een traditie uit jerdere eeuwen. In maaien verhuizen de pachtboeren en arbeiders naar een nieuwe baas, want daar verronden de iercontracten. En zo'n 2009 zou het de start wezen van het nieuwe Friese cultuurhistorische seizoen. Voor en terug inwoners van het dorpen en om meer toeristen naar de regio te lokken. Is het nou gebeurd met de Oude Maaienfeest? Zeker net. Het concept luidt er nog steeds. We merken ook nogal dat het behoorlijk leeft bij de meesten. Ik zie aan de onmeldingen. Gaan we het al hier een aantal zaken van binnen krijgen. Zien naar 12 mei komen er sneeuwen. Er zijn een aantal activiteiten in de regio die het wel betrekking op de Oude Maai hebben. Bijvoorbeeld zoals Veenwouden. Waar een grote braderie en allerlei activiteiten binnen. Nevens Jongsma had Oude Maaien ontnauwd Woswargen van bekendheid van de regio bij toeristen. Er binnen ook naar je kuierpaden online in de Trienwouden. Toch liep het de kans op Oude Maaienfeest een takken meer lieds. Ja, goed, we zijn nog wel maanden in gesprek. Dat vind ik zeker een hele positieve ontwikkeling. Maar regio-marketing, Noordoost-Friesland. We zijn met een aantal gemeenten in gesprek. We zijn zeker met een aantal partijen dwarsbelangen in gesprek. En sinds eind vorig jaar ben ik met het Fries Landbouwmuseum uit Jennewaard in gesprek.